Dit weekend waard in Driels het allerlaatste 2015 festival houden. Op het jaarlijkse festival waard zo'n 2004 stilstaan bij de zogenoemde Millennium Duo. De laatste editie hier botlijst van het Minnewaar. Tyfus wat een zootje zie je zeggen. Nee, ik ben echt blij, maar ik had gewoon schone kleren bij me. Het valt gewoon nergens op. Weet je moet gewoon lieslaars aan. Er zijn gewoon mensen verdwenen op dit festival, ja? Er zijn gewoon 12.000 mensen gekomen, er gaan er 8.000 naar huis. En dat is gewoon een tyfuszooi is, ja? Het terrein wie wierd en sompig, maar dat wie drok. Daar grote tevredenheid van de organisatie. Alles was vol, de kerken waren vol, de huiskamers, de tent, echt, het puilde uit. Ja, ik ben helemaal trots dat het gelukt is. Er kwamen uiteindelijk zo'n 4500 mensen op het festival. Minister Plomme van Ontwikkelingsgeerwerking, wie een van haar, zei weer onder de indruk van het grote aantal bezoekers. Ja, heel bijzonder natuurlijk om te zien hoeveel mensen, ook hier uit de buurt, naar zo'n festival komen. Mensen die zich er misschien elke dag mee bezighouden met duurzaamheid. Maar ook mensen die op de muziek afkomen en die dan denken, hé, toch interessant om eens even een graantje mee te pikken van al die kraampjes die hier staan. Dus heel erg leuk en geweldig dat ondanks het weer er toch zo ontzettend veel mensen zijn. Op het festival werd alle jaren stilstaan bij de zogenoemde Millennium Duo. Ik waard er yield op helpen voor de realisatie van projecten zien bij gelijke armoede, ziekte, maar ook voor beter onderwijs om bij hen. Ik vind het wel makkelijker uit Jan, had ik weer dat het voor een goed doel is. Nou, ik heb eens makkelijker een muntje en dat vind ik wel. Dat ook inderdaad wil je. De Millennium Duo, dat het in de 2015 festivals omdraaide binnen Volkswagen of voor een pad realiseren. Heel veel meer kinderen gaan naar school, ook meisjes. Heel veel meer mensen hebben toegang tot een dokter of een vroedvrouw. Miljoenen meer mensen hebben schoon drinkwater eindelijk. Dat komt niet elke dag op de televisie, maar dat is wel allemaal bereikt. Nevens de organisatie wie het goed om daarbij stil te staan. En wij vonden hier in Elst dat je dat mag vieren. Dat het belangrijk is dat je dat viert. Dat je weet dat je het niet voor niets doet. De Millennium Duo rond 2015, dat is voor de organisatie reden om taken hier net opnieuw maar een festival te komen.